is dat? Thijs. En hoe je Thijs meer? Thijs de camper. Thijs wie op zijn jitje, hè? Ja, en nou weer op het feest, hè? Dapperfestival. Is het mooi? Is het mooi? Dus maar in de camera's. Mooi, hè? Ja, daar ben we. Ik vind het heel gezellig hier, hè? Op het Dapperfestival. Ja. En dan breng ik hem straks bij Paak en bij Beppe. Ja, nou hier is nog even. Zet ik er maar even tussen. Wie is het al? Hier is camper. Is het hier leuk op het Dapperfestival? Nou, het is hier heel erg gezellig. Nou? Ja. Tijd is om.